Van defensie tot voedsel en energie. En van medische technologie tot cybersecurity. Limburg kan een veel grotere rol spelen voor de industrie van ons land. Dat zei gouverneur Roemer vanmiddag in zijn nieuwjaarstoespraak in het gouvernement. Nou, we hebben natuurlijk grote uitdagingen als het gaat over de voedselzekerheid van de komende jaren. Laten we dat nou net ook in Venlo hebben. Daar zijn we altijd met Brightlands bezig met de voedselvoorziening voor de dag van morgen. Als we het hebben over de gezondheidszorg, dan hebben we het over uitdagingen voor de toekomst. Laten we dat nou bij Brightlands hier in Maastricht doen. Als het gaat over AI en data science, dan doen we dat bij Brightlands in Heerlen. Als we het hebben over de verduurzaming van de chemische industrie, Gemmelot. Ja, daar lopen we in Europa op voorop. En in het provinciehuis is collega Maurice de Heus. Ja, Maurice, Roemer vindt dat het Rijk te weinig oog heeft voor de regio. Wat moet er volgens hem gebeuren? Ja, Roemer zei inderdaad, en dat heeft hij trouwens net gedaan, want de speech is een minuutje geleden afgelopen ongeveer. Roemer zegt van ja, Nederland heeft eigenlijk een beetje meer Limburg nodig. Het innovatievermogen van Limburg. Je hoorde hem ook al net refereren aan de Brightlands campussen. Bijvoorbeeld de kunstmatige intelligentie, de data in Heerlen of het voedsel in Venlo. De chemische industrie in Sittard-Geleen en natuurlijk de gezondheidszorg in Maastricht. Hij zegt van ja, daar zou Den Haag meer in moeten investeren. Daar zou Den Haag naar moeten kijken, want we kunnen het als Limburg niet alleen. We hebben daar echt hulp nodig van de nationale overheid, ook van Brussel, maar met name ook wel van Den Haag. Een industriepolitiek is nodig en dat mist hij op dit moment. Termijndenken daar in Den Haag. Er wordt vaak niet verder gedacht dan de volgende verkiezingen, zegt hij. Hoe moeten we dat oplossen? Ja, dat vindt hij echt een heel erg groot probleem. En hij refereerde zojuist in zijn toespraak aan het project Ruimte voor de Rivier. Dat was een project van decennia lang. Werd eigenlijk gestart naar aanleiding van de overstroming in 1995 in Venlo. De grensmaas valt er onder andere onder om overstromingen tegen te gaan. Loopt nog altijd. En dat, zegt Roemer, is juist een project met een hele lange toekomst, met een hele lang perspectief dat we nu op dit moment niet meer maken. En juist de uitdagingen waar Limburg nu voor staat, maar ook waar Nederland voor staat, dat zijn eigenlijk allemaal onderwerpen, dat zijn allemaal projecten die een lange termijn visie nodig hebben. En dat is nu in de toon en de politieke discussie van dit moment heel erg moeilijk. Om vooral ook die langere termijnvisie te hebben. Ik bedoel, van vandaag op morgen heb je de voedselzekerheid niet opgelost. Of heb je het aantal woningen niet opgelost. Of hebben we de antwoorden van de zorg niet in één dag opgelost. Maar we zijn hier in staat om op te staan en om die lange termijn visie neer te zetten. En de lange termijn visie is 1 en doen is 2. En om dat te kunnen doen, ja, daar hebben we vaak Den Haag of Brussel wel nodig. Ja, gouverneur Roemer die refereerde uiteindelijk in zijn toespraak nog even aan een mooi Limburgs grapje. Want het was niet de Limburgse G die Nederland nodig heeft, maar de Limburgse V, die van verbinding en verdraagzaamheid. Want dat, zegt hij, zijn de woorden voor de stille meerderheid die je nu niet hoort, die hij nu heel erg mist in de politieke discussie. En juist die verbinding en verdraagzaamheid, die wil Emiel Roemer in 2025 terug. Dankjewel, Maurice de Heus.